bouwen. We doen het al generaties lang en op een bijna identieke wijze. Bij andere industrieën ligt dat anders. Steeds gedreven door een veranderende wereld en de nieuwste technologieën ontstaan verbluffende producten. De consument staat hierbij centraal. De producent staat heel dicht bij haar. Zij luistert zeer nauw naar de vraag van de markt en weet dit met haar partners om te zetten naar succesvolle producten. Spark Conceptontwikkeling en Connext zijn in staat deze aanpak identiek in de bouwbranche toe te passen. Hierbij bestaan in het ontwikkel- en realisatieproces geen barrières tussen de aanvankelijke creativiteit en de technische uitwerking door haar specialistische partners. Spark en Connext kennen geen starre bedrijfsstructuren, maar zijn snel en wendbaar, met alle voordelen van dien. Gezamenlijk hebben zij al diverse moeilijke uitdagingen waargemaakt. En die van u zien we graag tegemoet.